Wel, hallo, we zijn hier in Schtrucklaunt, Manitoba. Dat heeft daarna waren zeer gestormd. En waren wat sneeuw gekregen, maar dat is dit smaak. Ik weet, je doet in Mexico en Bolivia, Paraguay, Brazil en veel andere steden heb je het schijn warm. Maar ik weet niet, dat al zeer schijn, maar we gaan hier waren storm, dat is al nog een paar 20 kilometer de stunde wind geven van jou. Hier im Struck ist es actually sehr maglich, weil es das Bosch das hält. Den Wind sei ab, das habt ihr hier danach sehr nach war gestoven. Aber du wie mal, das fällt mir bei, du wie mal morgen warst, den hat er immer Schlag gegangen, den hat er Bütenschlag gegangen, einen Bärenschlag gegangen. Und dann hat sein Freund mal gesagt, er soll sich mal befrieren. Da wurde ihm das Schein gehen. Na dann hat er sich wohl eine Fähne früh gesagt, hat er sich befreit und dann saß man das Luder traf, dass ein Freund war, der am Rot gegeben hat, soll sich befrieren. Dann hat er gefragt, na, wo geht das dann nu? Ich habe mir jeden immer Schlag, wie smautlos und negativ. Wo geht das dann nu? Oh, hat er gesagt, nu ging ihm das Bütel sehr schein. Und ja, das ist ein bisschen Spaß. Aber anyway, mir geht von der lebe ich auch ein bisschen scheiner ausbüten. So, ich war dann von der Bären sein. Das ist hier sehr schein, das ist hier nu maar 1 Grad kalt oder so. Dat port is fijn. En ik wil nog zeggen, ik heb in alle gräzen veel. En ik zie wie wir in Süden von Manitoba, dat is niet zo. Ik kan zeggen, dat vriend die hat het gemaakt. Ik heb veel gemerkt, nu wil ik dat raar merken. Ik ben in de Süden kant Manitoba en Southern Manitoba. Dat is 7 mijl Süden van Norden Manitoba. Ik wil je niet graag zeggen wo dat is, want ik wil dat het zo'n klein beetje een mystery zijn, weet je. Als je graag weet wo ik ben, dan is het niet sterk. Dan wundert je niet meer, wo mag dat zijn? Maar dan heb je van ungefähr een idee. Schtrucklaunt is niet op een map, die naam heb ik me bloos uitgegrabbeld. Ik naam dit hier bloos Schtrucklaunt, Manitoba, eens naam dat Bosch, we hebben hier een deel boom. Struck kan nu vielleicht niet groot zijn. Het is nu alle ongesnied, maar hier heb je een beetje een burerie waar het hier zit. En ja, daar werden we nu neer gaan. En dan lijkt van jou wel mal refried beans merken. Einzige mensen weer nieuwsgierig waar ik refried beans merk. So. Dan daar willen we mal refried beans merken. En ik wil je nog wat wijzen. Wanneer ik de veeltjes voederen, waar je kan veeltjes voederen en dat veel billiger als het am Sturk hebben. Hier zo wat ik hier heb, dat is een amakje. Dan heb ik oude zwiensmalt en dan leg ik dat hier met mixed grain. Dat kan ik bij de feedmill kijken. En dan leg ik dat plus in een container neer. En dan is dat hier met zwiensmalt, dan wordt het fijn dik de winter. En dan doe kleine laagjes neer. Snijden en dan kan die veeltjes te eten. En dat ligt dat zuiver. Het komt veel billiger als veel voeder im Sturk hebben. En dan weer dankzij. En dan leg ik waar we neer gaan.